Het andere nieuws dan. De investeringsmaatschappij LRM zal niet langer zoeken naar steenkoolgas in de Limburgse ondergrond. Vandaag loopt hun exclusieve vergunning om opsporingen te doen af. Een nieuwe vergunningsaanvraag zal LRM niet indienen. Daarmee sterft het project Limburggas een stille dood. In onze ondergrond zit genoeg gas om 175.000 gezinnen 20 jaar lang van energie te voorzien. 2 jaar geleden kreeg LRM daarom een exclusieve opsporingsvergunning. Om het project te realiseren werd Limburggas opgericht. Doel? Uitzoeken of het ontginnen van dat gas rendabel is of niet. Maar die vraag blijft vandaag onbeantwoord. Nee, de rendabiliteit was nu net de bedoeling van de proefboring en de pomproef om de rendabiliteit van het winnen van gas in Limburg aan te tonen. Maar dat hebben we spijtig genoeg niet kunnen doen. En dat komt doordat de Australische partner Dart Energy eerder al opstapte en bovendien vandaag de vergunning om gas op te sporen verloopt. Limburggas lijkt nu een stille dood te sterven. Wij gaan vandaag alleszins als LRM geen verdere initiatieven nemen om de markt op te gaan, om een partner te zoeken. We wachten momenteel even af. En als er geen partner zich aandient, ja, dan zullen we dat project in de koelkast steken en wie weet in de toekomst opnieuw oppakken of niet. Groen protesteerde al eerder tegen de winning van steenkoolgas. De politieke partij ziet het uitoven van het project als een overwinning. Ja, ik wil niet spreken in winnaars of verliezers. We moeten samen kijken wat het beste is voor Limburg. En dat was volgens ons niet investeren in steenkoolgas of het onderzoek daartoe, maar wel investeren in echt toekomstgerichte technologieën, zoals er zijn geothermie, maar ook wijkgerichte isolatieprojecten. Dat zorgt voor jobs, is goed voor de portemonnee en goed voor het milieu. Daar wint iedereen bij en daar moeten we vooral op inzetten. Limburggas kan voor groen zo snel mogelijk opgedoekt worden. Voor ons is dat een onvoldragen project wat zo snel mogelijk aan de kant moet geschoven worden. De Vlaamse regering zal nu een afwachtende houding aannemen tot er een bedrijf interesse toont om alsnog een proefboring te doen en de kosten, geschat op €2 miljoen, te dragen.